That's what he needed. I go to have Nó có máy bắt. rơi đến của mẹ. Okay. Excuse me, ladies and gentlemen, we're a little bit out of balance. Can I have one person from the left go to the right for the balance of the boat, please? Thank you very much. S'il vous plaît, personne de côté gauche puis à droite pour la stabilité du bateau, s'il vous plaît, merci beaucoup. Thank you. Zo, welkom aan boord, dames en heren. We zijn vertrokken voor een rondvaart van een half uur door de Brugse binnenstad. Tijd om te genieten. Bienvenue à bord, mesdames et messieurs. On était parti pour un tour de demi-heure au centre de Bruges. Sans pourtant baiser. Welcome on board, ladies and gentlemen. We're operative for a half an hour to the city of Bruges. Just sit back and enjoy. Oplet, dames en heren, we komen zo meteen bij de laagste brug van de stad. Let op uw hoofd en gelieve niet recht te staan. Attention tête, mesdames et messieurs, on va passer le pont le plus bas ici. Restez dessus, s'il vous plaît. Mind your heads, ladies and gentlemen, we're gonna pass the lowest bridge in town here. So please, don't stand up. Oplet, attention, watch out. Aan de linkerzijde is de oude stadsbrouwerij uit 1856. Nog elke dag brouwt men hier een lekker bier. De Brugse zot. À gauche ici c'est la brasserie artisanale de 1856. On brasse encore tous les jours une bière locale ici, qui s'appelle le Fou de Bruges. On our left here is the old time brewery from 1856. Still every day they brew a local beer here that calls the Fool of Bruges. We komen in de tuin van het Beheinhof met de zwanen en de eenden. En notre jardin de béguinage ici avec les cygnes et les canards. We're now entering the garden of the Beheinhof with the swans and the ducks. Het gebouw voor ons hier is het Sashuis of Sluitenhuis uit de 16e eeuw. Achter het Sashuis bevindt zich het Middenwater, een zeer romantische plaats. Devant nous c'est la maison de Sas de Cluse du 16e siècle. Après le bâtiment, c'est le lac Lamour, un lieu très très romantique. In front of us is the Lock House from the 16th century. Behind the Lock House is the Lake of Love, which is a very romantic spot. Onder de brug kunnen we de sluizen zien, daar het water aan de andere zijde een meter hoger is dan hier. Au-dessus le pont peut voir des écluses, parce que l'eau à l'autre côté est de mettre en plus que ici. Under the bridge you can see the locks, because the water level on the other side is 1 meter higher than here. Aan de linkerzijde het Beheinhof uit de 13e eeuw. Sinds 1926 zijn er geen zusters Beheinen meer, maar worden de huisjes bewoond door alleenstaande vrouwen en zusters van de Benedictijnorde. À gauche ici c'est la béguinage, fondée au XIIIe siècle. Depuis 1926 on n'a plus de béguins, mais c'est occupé par les sœurs bénédictines, aussi des femmes seules. On our left here is the Beheinhof, founded in the 13th century. Since 1926, there ain't no Beguine sisters living anymore, and it's now been housed by single women and sisters of the Benedictine order. Let op de mooie poort, remarque la belle porte, notice the lovely gate. Je kan de brouwerij ook bezoeken en proeven van het heerlijke bier. C'est possible de visiter la brasserie et déguster la bonne bière. You can also visit the brewery and taste the lovely beer. Oplet, we komen terug bij de lage brug. Attention tête, on va repasser le petit pont. Mind your heads again, we're gonna pass the low bridge one more time.
zien we de Sint-Salvatorskathedraal uit de 10e eeuw. Het is de oudste kerk van de stad. Devant la cathédrale de Saint-Sauveur du 10e siècle. C'est la plus vieille église au centre-ville de Bruges. In front of us is the St. Salvator's Cathedral from the 10th century. It's the oldest church in town. De gebouwen aan de linkerzijde is het oude Sint-Jans Hospitaal. De oudste delen dateren uit de 12e eeuw. Momenteel is het Memlingmuseum er, als ook een apotheek, uit de 17e eeuw. Le bâtiment gauche ici c'est la vieille hôpital de Saint-Jean. Les bleus pépards sont du 12e siècle. Pour l'instant, c'est le musée de Memling, aussi une pharmacie du 17e siècle. The building on our left here is the old St. John's Hospital. The oldest parts of the building are from the 12th century. Now it houses the Memling Museum and a pharmacy from the 17th century. Aan de rechterzijde enkele kleine huisjes uit de 17e en de 18e eeuw. À droite ici en place quelques petites maisons de 17e et 18e siècle. On our right here some small houses from the 17th and the 18th century. Het gebouw aan de linkerzijde is het paleis van de heren van Bruges uit de 15e eeuw. Le bâtiment gauche ici c'est la prédilection de Bruges du 15e siècle. The building on our left here is the palace of the lords of Bruges from the 15th century. Momenteel is het een museum. Pour l'instant c'est un musée. Now it's a museum. Gruthuizen. Let op de torens aan de linkerzijde. Remarque le tour à gauche ici. Notice the towers on our left. Marilyn Monroe. Aan de rechterzijde komen we voorbij de Dijver. Ieder weekend wordt hier een antiekmarkt gehouden. En wat is hier een longeon le Dijver? Chaque weekend is het marché des antiquités ici. On the right here in passing the Dijver. Every weekend there is an antique market here. De vensters van Hotel de Tuileries, die zijn gemaakt van Venetiaans glas, van de Murano-werkplaats. Les fenêtres de l'Hôtel de Tuileries sont faites de verre vénitien, de collection Murano. The windows of Hotel de Tuileries are made of Venetian glass, from the famous Murano workshop. Houd de camera klaar, een zeer mooi fotomoment, juist aan de hoek hier. Temps pour photo, mesdames et messieurs, juste après le coin ici, attention.
A very nice picture moment just around the corner here. Hold your camera ready. Voor ons krijgen we een prachtig zicht op het Belfort. Een bakstenen toren van 83 meter hoog op de Grote Markt. Hij telt 366 treden, als ook 47 klokken, met een gezamenlijk gewicht van 27 ton. De Manu c'est le Belfort Grand Presse, un tour en brique de 83 métronomes. 11 contre 11, 66 marches, 11 47 cloches, avec un poids total de 27 tonnes. In front of us is the Belfry Tower on the Great Place. It's a brick tower of 83 meters high. It holds 366 steps, also 47 bells, with a total weight of 27 tons. Het gebouw aan onze linkerzijde is het Oude Justitiepaleis uit de 17e eeuw. Momenteel is het de bureaus van stad Brugge. Le bâtiment à gauche ici c'est la vieille palais de justice du 17e siècle. Pour l'instant c'est les offices de Bruges. The building on our left here is the old palace of justice from the 17th century and is now the offices of Bruges. De brug voor ons is de Meebrug. Het is de oudste niet gerestaureerde van de stad, uit de 14e eeuw. Le pont van ici c'est le pont de Meebrug. C'est le pont le plus vieil non restauré de la ville, du 14e siècle. The bridge in front of us here is called the May Bridge. It's the oldest non-restored one in town, from the 14th century. Een mooi zomerhuis uit aan de linkerzijde uit de 17e eeuw, een belle maison de jardin du 17e siècle. A very nice garden house here, it's from the 17th century. Kanaal aan de rechterzijde is het oude verbindingskanaal met Gent. Le canal à droite ici c'est la vieille canal qui débouche à Bégon. The canal we're passing on the right here is the old connecting channel with Kent. De Coupure. Voor ons de Sint-Hilleskerk. Dat is een van de 9 grote kerken uit voor ons de torenspits van de Sint-Anna-kerk. The Vanu la flèche de l'église de Saint Anna. In front of us, the top of the tower of the Saint Anna Church. En langs het kanaal enkele Brugse trapgevels. Et au long le canal on peut voir des façades en escalier typique de Bruges. And in line of the canal, some typical Bruges step facades. Voor ons zien we de Sint-Hilleskerk. Het is een van de 9 grote kerken uit de Brugse stad. Voor 22.000 inwoners. De Vanu l'église de Saint-Gilles.
C'est une grande église au centre de Bruges, pour 22 000 habitants. In front of us is the St. Gilles Church. It's one of the 9 big churches in the center of town, for 22,000 inhabitants. In Groot-Brugge leven er ongeveer 120.000 inwoners. Au Grand Bruges vivent environ 120 000 habitants. In Greater Bruges live approximately 120,000 people. Het kanaal voor ons hier is het kanaal dat naar zee gaat. Le kanaal van Oussy is le kanaal qui va à la mer. The canal in front of us here is the canal that goes to the sea. Slechts 17 kilometer naar Brugge. Jusque 17 kilometer vers die Bruges. Only 17 kilometers to Bruges. Het gebouw met de toren voor ons was de Portersloge uit de 15e eeuw. Het was de oude ontmoetingsplaats van de rijke handelaars uit de Brugse binnenstad. Later was het een kunstacademie en is nu de stadsarchieven. Voor het gebouw zult u het standbeeld zien van Jan van Eyck, een beroemde kunstschilder uit de 15e eeuw. Le bâtiment avec la tour en face était la Portersloge du 15e siècle. Un lieu réunion pour les riches marchands au centre de Bruges. Ça a été aussi une académie d'art et pour l'instant les archives de Bruges. Devant le bâtiment s'adresse la statue de Jean van Eyck, un peintre célèbre du 15e siècle. The building with the tower right in front of us used to be the Porter's Lodge from the 15th century. It was the old meeting place for the rich merchants in the medieval city. It has also been an art academy and is now the city archives. In front of the building is the statue of Jan van Eyck, who was a famous painter in the 15th century. Het grote witte gebouw aan de linkerzijde, juist na de brug, was het Brits consulaat in de 18e eeuw. Momenteel is het een lagere school. Le grand bâtiment blanc à gauche ici, juste après le pont, était la consulat d'Angleterre au XVIIIe siècle. Pour l'instant, c'est une école primaire. The big white building on our left here used to be the British consulate in the 18th century, and is now a primary school. Heel wat gebouwen in de Brugse stad zijn mooi gerenoveerd, zoals het grote witte pand voor ons. Beaucoup de bâtiments Bruges sont bien rénovés, comme le Grand Blanc de Vanuiti. A lot of buildings in Bruges are nicely redone, like the big white one in front of us here. Het is het huis van een dokter, c'est la maison de médecin. It's the house of a doctor. Misschien wil je wel een huis kopen in de Brugse stad. Het huis aan de linkerzijde staat te koop voor slechts 2 miljoen euro. Met nog een klein beetje werk aan. Si tu veux acheter une maison à Bruges, celui à gauche ici est à vendre pour 2 millions d'euros avec un peu de travail. Maybe you're thinking about buying a house in Bruges. The one on the left here is for sale for only 2 million euros with a little bit of work on. Boven de ramen en deuren ziet men vaak van die bizarre sculpturen. Die dienen om de boze geesten buiten te houden. Au-dessus des portes et des fenêtres, de temps en temps, peut voir des sculptures très bizarres. C'était pour chasser le mauvais esprit. Above the windows and doors, sometimes you can see those strange gargoyle-like figures that used to keep out the evil spirits.
Aan de rechterzijde nogmaals de bizarre sculptuur. À droite ici encore pas des sculptures très bizarres. Once more those gargoyle-like figures on our right here. De kanalen in de Brugse stad worden de rijen genaamd, met een diepte van 1,5 meter tot 2 meter. Het bevat zoet water en is leefbaar voor vissen, zoals paling en karper. Le canot de Bruges, on s'appelle en flamand de rijen, avec un profondeur de mètre demi jusqu'à 2 mètres, avec de l'eau douce. On peut retrouver des poissons dedans, comme des carpes et l'anguille. The canals in Bruges are called in Flemish de rijen, with a depth of 1,5 meters by 2 meters. It holds fresh water, and you can find fish in here, like carp and eel. De kleine huisjes in de stad, zoals huisje nummer 8 aan de linkerzijde, worden hotshuisjes genaamd. Ze werden gebouwd door de rijken voor de oudjes uit de stad. Les petites maisons de Bruges, comme la maison numéro 8, on s'appelle la maison de Dieu. Ils sont créés par les riches pour les vieilles de la ville. The small houses in Bruges, like house number 8, are called Dutch houses or arms houses. They were built by the rich for the old people in town. Voor ons in de oudste brug en de oudste kerk samen. Devant nous la plus vieille pont et la plus vieille église ensemble. In front of us the oldest bridge and the oldest church together. Aan onze linkerzijde is het ideaal hotel voor uw huwelijksnacht. Ik ben hier al 4 keer geweest. À gauche ici, c'est l'hôtel idéal pour votre nuit de mariage. J'étais là-bas 4 fois. On the left here is the perfect hotel to spend your wedding night. I've been here already 4 times. Ook aan de linkerzijde is de oude vismarkt uit de 19e eeuw. En bijna elke morgen kan men hier verse vis kopen. À gauche ici, longeons le vieil marché de poissons de 19e siècle. Presque tous les matins pour acheter des poissons frais ici. On the left here is the old fish market from the 19th century. Almost every morning you can buy fresh fish here at a small part of the market. Voor ons enkele huizen met houten façades, herbouwd in 1920. Devant nous quelques maisons avec des façades en bois, reconstruites en 1920. In front of us some houses with wooden facades, rebuilt in the year 1920. Kleine beeldje, la petite statue, nice little statue. En dan een zeer mooi fotomoment aan de hoek, encore un très bon moment voor photo, juste après le coin. Another very nice picture moment around the corner. Voor ons een prachtig zicht op de Ons Lieve Vrouwenkerk. Een bakstenen toren van 122 meter hoog. Binnenin bevindt zich het witmarmeren Mariabeeld van Michelangelo, als ook de praalgraven van Karel de Stoute en Maria van Burgondieu. Devant nous, c'est l'église de Notre-Dame. Un tour en briques de 120 mètres en haut. Dedans, se trouve un vierge en magma blanc de Michel-Ange. Aussi le mausolée de Charles de Ténéraire et Maria de Bourgogne. In front of us is the Church of Our Lady,
Yeah, it's a brick tower of 122 meters high. Inside, you can find a white marble statue of Michelangelo, of Mary and Child. Also the mausoleum of Charles the Bold and Mary from Burgundy. De brug voor ons hier is de Brugesbrug, gebouwd in 3 delen. In de 15e, de 16e en de 17e eeuw. Je kan de verschillende delen zien onder de brug. Le pont de Bruges, c'est le pont de Bruges, construit en 3 parts. Dans la 15e, la 16e et la 17e siècle. On peut faire les parts différentes routes sur le pont. Bridge in front of us here is called the Bruges Bridge, built in 3 parts, the 15th, the 16th and the 17th century. You can see the different parts under the bridge. Uit de 15e eeuw met de stalactieten, de 15e siècle avec les stalactites, from the 15th century with the stalactites. De 16e, 16e, 16th century. De 17e eeuw, 17e siècle, 17th century. En de brug voor ons hier is de Bonifatiusbrug, met daarna aan uw rechterzijde nog een mooi zicht op de Ons Lieve Vrouwenkerk. Le pont de Bruges, c'est le pont Bonifatius. Après, à droite, encore un bel aperçu de l'église de Notre-Dame. In front of us, the Bonifatius Bridge. Beyond it, on your right, you can enjoy another fine view of the Church of Our Lady. Zo, dames en heren, we zijn nu gekomen op het einde van onze rondvaart. Ik hoop dat u genoten heeft en wens u nog een prettig verblijf toe in de Brugse stad. Een foutje voor uw hits is gebruikelijk. Dankjewel en tot ziens. Zo, dames en heren, zo, et voilà, mesdames et messieurs, on est arrivé à la fin de notre visite. J'espère que tout a bien amusé. Et je vous souhaite encore un agréable séjour à Bruges. Et n'oubliez pas le pourboire pour votre guide. Merci beaucoup et au revoir. So, ladies and gentlemen, we have come at the end of our tour now. I sure do hope you enjoyed it a lot, and I wish you a very nice day in Bruges. It's customary to tip your skipper, so if you enjoy the ride, don't forget a nice tip for your guide. Thank you and bye bye. Alfred, attention, watch out.